Carnavalsvereniging De Muggenzifters uit Bladel heeft tijdens het Prinsengala, de Bonte Muggenpartij, hun nieuwe prins en jeugdprins bekendgemaakt. De presentatie van deze happening was in handen van Sem van der Borne. En ook burgemeester Boy Swachten kwam met een felicitatie. Bladel staat dit jaar weer een geweldig carnavalsfeest te wachten onder het motto: carnaval is deze jaar weer raak en zeker geen doelloos vermaak. Ik denk dat we een heel leuk programma voor jullie hebben vanmiddag. Geniet ervan en steunt de nieuwe prins. Maar als je mij gesteund hebt, dan komt het allemaal weer goed op 2011. Kunnen jullie hem huggen? Ja? Jammer. Het is een geweldig pittig nummer, dus die kunnen daar mee zingen. Hey, hey, jippie, hey, aan de gang binnen de zee. En iedereen die hier weer mee, hey, hey, ieder jaar binnen de zee. Want op het eind van mei wordt iedereen weer blij. We gaan binnen de zee, jongen, jongen, daar wordt ik. Zijn allemaal tevreden, iedereen behalve ik. Want oh, ik moet weer rijden. Hand, hand, jippie, jant, mee z'n allen op het strand. Lekker zitten aan de waterkant. Hand, hand, lekker scheppen in het zand. Met 13 man en schoonmoeder, daar wordt een heerlijk plus. Vervoer is een probleem, ik heb mij in een auto dus. Ga ik nou met een bos en ik leer mij weer een bus. Want oh, ik ben ook gek. Jippie, het begint al onder pie. Papa zijn de deur nog niet. En hij stond pas in zijn 3. Mijn zwager zet een lied in, verrekt en blije. En altijd weer ben ik de klos die kwal kan volgen. Je hoeft nog niet te sloven, doe gewoon maar mee. Als iedereen een mot zet, hebben we echt geen keus. Dat doen we alle dorpen zo, het is maar lekker fit. Dan is het niet zo erg dat goed dus een keer vergeten. Het alcohol, de handen, dat zorgt wel voor de geur. Alles komt dan goed en het geeft nog geen gezeur. Zeg maar op, dat wordt je het scheur. Want de hoogste schimmen in de kroon en alle knopsten, dus je zet maar op. Die rode neus, het is carnaval, je hebt geen keus. Ik toch wel iets beter en ik wou dat je echt komt goochelen, Jacques, maar deze houdt nog een beetje met trucjes. Is deze weer niet goed genoeg? Is deze niet goed genoeg? Deze is niet goed genoeg. Jij kent geen verdwijntruc, zeg jij. Nee, ik kan geen verdwijntruc. Hij kan niet over. Ja. Hey. Jij is geen jongen naar limonade. En dat is extra chips. Maar ken je wel misschien een verschijntruc? Ja, natuurlijk. Ik heb hier... Gewoon iemand, je bedoelt gewoon iemand te verschijnen. Te verschijnt over. Ik zag daar nog zo'n geluidskist staan. Die denk ik klein hier nog... Ja, daar draai ik mijn hand niet voor om. Dan word ik gewoon net zo gemakkelijk gewoon dik klok. Daar gaat hij, hè. Dan moet ik wel heel veel blaas wind hebben als ik dik klok wil zijn. En zie je hier mensen, voor jullie allemaal, de jeugdprins van Daal. Dan zijn jullie applaus voor Prinsen! Daar zoek je! Helemaal Gijs! Jawel, jawel, hier is hij dan! Uiteindelijk is hij daar, Peter Bond! Ja, ik ben verrekkers blij dat ik mag zijn. Ik ben er heel trots op dat ik hier bij jullie mag staan als jullie nieuwe prins. Moeder, sorry. Ik ben niet hier. Je zit nog 8 uur. Goedemiddag allemaal. We staan hier in Bladel in het Muggenpaleis. Op 2 januari 2011 hebben we onze nieuwe prins, onze 40ste prins, prins Peter. Peter, hoe is het? Het is heel goed, heel erg leuk. We zijn net bekroond tot prins van de Muggenzifters. En ik heb er heel veel zin in om te doen. Vanaf wanneer hebben ze je gebeld om eventueel prins te mogen zijn? Ik denk dat dat 3 maanden geleden was. Dus ik moest het al 3 maanden geheim houden en het is, gelukkig maakt het er nu onderhand uit, want ik was er wel klaar mee. Ja, dat geloof ik wel, want je hebt 3 maanden verteld dat je ging skiën, zoals ik begrepen heb. Dus dat is dan een hele goede insteek geweest om het geheim, grote geheim te kunnen bewaren. Het is goed gegaan. Ja, ik heb er alle gordijnen gingen vanochtend dicht. We zouden eigenlijk om 4 uur vannacht aanrijden. Alle gordijnen hebben we dicht gedaan en moeder gebeld dat we aangekomen waren in Oostenrijk. Een vriend van mij een sms'je te laten sturen dat we er gezellig een biertje aan het drinken waren. En nou stond ze op het podium net van dat kan helemaal niet dat je hier bent. Dus het is wel heel goed geslaagd denk ik achteraf. Ja. Heel fijn. Ik denk dat we een superleuke carnaval gaan houden in Bladel. Ik denk dat we er heel veel zin in hebben. Ja, we gaan er heel veel plezier in maken en het moet helemaal goed komen. Ja, okay. Heb je nog een motto voor deze carnaval? Carnaval deze jaar bij raak en zeker geen doelloos vermaak. Heel mooi. Hey, jongens bedankt en tot de volgende keer.